Want we zullen harder moeten werken dan ooit. We kunnen daarbij misschien een voorbeeld nemen aan hoe mensen in met name arme landen in de weer zijn. Daar is het motto: handen uit de mouwen. Hoezo AOW, sociale zekerheid, gewoon aan de slag. En vooral samenwerken. Volgens de zender Comedy Central staat Europa op dit moment zelfs te koop. Wordt aangeboden als een veilige investering. These are dark financial times. And you want a secure place to put your money. That is why I am thrilled to offer you an amazing investment opportunity. Europe. Haven't you always wanted to own a continent? My people have. Europe has Germany, France, Italy. Yes, Europe, or the old country, will never lose its value. Eat dinner at 10. Take a nap at 2. Meet your lover at 4. Meet your mistress at 5. Meet your lover's mistress at 6. Plus, cheese, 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 and thousands of the strangest toilets. Act now and we'll throw in Greece. Even if you do not act now, we will throw in Greece. Please, just take Greece. Or if this can be yours for just one easy payment of $1.4 trillion. Van onze politieke leiders hoef je de oplossing niet te verwachten. Die hebben tijdens cruciale vergaderingen wel iets belangrijkers aan hun hoofd en maken vooral elkaar af. 1,5 jaar